Ja, ik zie nog wel kijken. Wat een verschijning, hè. Ja, ik ben niet echt, hè. Ik ben maar een schijnheilige. Je krijgt al niet goed toe tegelen. Ja, ik ben op audiëntie geweest voor de passiespelen. Of geloof je me niet? Maar mijn godsik, wat een leidensweg om door te komen. Wie bekend staan wordt, sloeg met de wagen een steil af. Ja, ik wist al direct wat er aan de hand was, hè. Geen 12 aanhangers. Ja, pas op, ik heb een richtige wagen van het volk, hè. Een Volkswagen. Een Volkswagen Tsunami. Ja, dat is net een slag groter als de Golf, hè. Ja, en ik ging me gans goed voorbereiden op die audiëntie. Ik ging me gans ingesmeerd met uierzalf. Ja, ik ging voor de rol van de gezalfde. Maar de regisseur had dat niet gezien. De zag direct, bist ik Lazarus? Ik zie niet goed alsof ik gezopen heb. En hij zit er, de zuster Roed alsof ze te dood is opgestangen. En ik was nog wat speciaal voor de regisseur naar Barcelona gegaan. Naar het voetbalstadion. Daar in de fanshop een jasje gekocht. Sting Messi achterop. Ja, want ik heb nog duidelijk een advertentie gelezen. Wij zoeken de nieuwe Messi-jas. Ja, dan zegt de regisseur, wie komt zo hier terecht? Zeg, onze vader heeft mij gestuurd. Ja, pas op, onze vader. Ik heb eigenlijk 2 vaders. Ja, Jo en Zef. En wie ik toen op eerste kerstdag geboren wordt, toen zag Jo nog tegen Zef. We noemen hem naar je zus. Chris dus. Komt de regisseur aanzitten met zijn groot kruis van 1,5 meter, zus. Moet ik toch zo'n berg mee opslepen? Ik denk, dat moest ze niet te zwaar aan tillen. Toen vroeg de regisseur nog, denk je dat ze er gans met boven komt? Ik denk het wel. Maar pin mich niet erop vast.